Ja, meesken, dit is de etensieresrubriek van Knellers. Nou, en wat eten wij, Joert? Dat lijkt het wel een blomkool. Tenminste, een heel. De rest zit hier ook in. Ah, het zie je toch? Nou, even zien. Zo. Zo, wat zit er al in? Weet je, daar is een appels bij. En Wiener schnitzel. Nee, die croissants die komen al later. Bier. En wat het bier net vergeten. Nee. Want, zoals je weten, een vis mag graag zwemmen, maar een wiener is niet zo lekker. Zo. Nee, dus, nou ja, appelsieren erbij. Ja. Ik doe het even een beetje makkelijk. Maar uit een pakje. Ach ja, kan het helemaal. Nou ja, en wat eten wij? Eten wij wat nou? Even zien. Ja, deze. Deze, het is ook van Aldi. Het bierrek. Zo. Deze eten we als nou. Nou. Ik denk wel dat het lekker wordt. Nou, dit is een heel origineel recept van Knellers. Ik zou zeggen, don't try this at home.